Ik ben Jean-Pierre van Limmers, de platenbaas van Limburg. En dit is mijn platenkast van 2020. Mantis! Limburg's meest schizofrene groep. Die mannen weten nog altijd niet of ze met 3, met 4 of met 12 in een band zitten. Mantis was eerst een a cappella koor. Odie Bodie en de Bunsenstellers heette die. Ik had al snel door dat die mannen niet moesten zingen en gewoon moesten gitaar spelen. Zwijgen zei ik en spelen. Dat was één. En veranderen van bandnaam, pak iets nieuws, pak iets fris. Mantis, hup, ik heb het gezegd. Hup, patapie, patapa. Dat was direct geregeld, contractje geschreven binnen, hup, centen verdiend, plaats gedrukt. Maar geen optredens aan. De eerste keer dat ik Mantis zag was in 1984. Ik kwam net uit de douche, ik zag ze hangen. Boah, glens van Mantis, gewoon luisteren, opzetten. Het is hard, het is luid genoeg, het is visceraal. En ja, slags van 3 iets van hersens in zijn kop hadden. En dan zul je zo snel mogelijk die plaat High Drought in zijn nieuwe film gebruiken. Dat Jean-Pierre het gezegd heeft.